heb 3000 euro verstopt ergens in Europa. En mijn drie vrienden moeten deze gaan zoeken. Alleen hebben wij dus totaal geen idee waar het is. We hebben geen geld. En we zitten allemaal in een ander land. Het is ons niet makkelijk gemaakt. Want ik heb de 3000 euro meegegeven aan Floris, die met het geld ergens verstopt zit. En ik ben in Parijs. Ik heb hier 1000 euro voor Jacco, mijn en Suzy. En als ze hem hier vinden, mogen ze het hebben. En ik ga ze allemaal proberen tegen te houden. Want ik wil natuurlijk niet dat ik 3000 euro kwijt ben. En ik ben gedropt in het mooie Madrid. Ik zit in het warme Rome. En ik zit hier in het veelste koude Kopenhagen. Wij hebben dus een trek voorbij waardoor Sam altijd kan zien waar wij zijn. Maar wij hebben geen idee waar Sam zit. En ik heb al wat leuke dingen bedacht om geld te gaan verdienen. Want de kans is natuurlijk best wel groot dat ik ergens anders naartoe moet gaan vliegen. Maar ze hebben natuurlijk geen flauw idee waar Floris zit. Dus gaat hij het uiteindelijk wel wat makkelijker maken. En inmiddels ben ik geland in Rome. Ik ga dus als eerste Jacco achterna. Ik heb wel alvast mijn vliegticket gekocht voor de volgende locatie. Alleen die gaat wel al morgenavond. Tja, eerst moeten ze geld verdienen om een vliegticket te kopen. En dan moeten ze nog mij gaan vinden terwijl ze niet eens weten waar ik ben. Ik zit hier nog wel even, denk ik. Dit is het Colosseum. Super cool, hè? Een Colosseum. Maar ik zit de hele week met jou. Oh god. En niet zo lang geleden was Jacco hier ook al. Ik kan gewoon niet langer dan 5 of 10 minuten op dezelfde plek blijven. Maar één ding is dus heel belangrijk, dat Jacco me niet eerder ziet dan ik hem. Want anders weet hij al dat ik hier in de stad ben. En het lijpe is dus ook dat hij hier misschien helemaal niet is. En dat ik nu gewoon bang ben en weg aan het rennen ben voor iemand die hier helemaal niet is. Dit is zo'n kutspel eigenlijk. Ik dacht, mensen gaan me niet zomaar geld geven. Dus wat nou als ik mijn grootste talent laat zien? En dat is... niet zingen, maar ik ga het wel doen. Ik zie altijd mensen op straat zingen, dus dan denk ik, ja, dan kan ik ook wel doen. Ik denk dat Sam dus extra gedreven is om specifiek mij te pakken, omdat ik de vorige keer natuurlijk gewonnen heb. Ja, dat vond hij niet leuk. Dan ga je ermee, hoor. Dat is klaar. Oh, hij doet zo stoer, hoor. Gooi een kaart van krikkel, krikkel. Dit moment is nu zo magisch. Oh ja, lele. Tja, het wilde allemaal niet heel goed werken, want na een half uur zingen heeft ze maar liefst 40 cent opgehaald. Ik denk dat ze het niet zo mooi vonden. Als we hier de bocht om zijn, dan zitten we in dezelfde straat als hem. Dan gaan we hem pakken. Het enige probleem is dat dit een van de drukste straten uit Rome blijkt te zijn. Dit loopt echt niet door, hè. En wat het ook nog eens moeilijk maakt, is dat allemaal mensen in gele jassen rondlopen. Echt heel veel mensen in gele jassen. Ik heb nog geen enkele euro verdiend. Ik ben benieuwd of het bij Jacco en Suzy wel lukt. Nou Hein, ik kan je vertellen, daar gaat het ook niet heel goed. Oké. Okay. No, thank you. No? No, no. No, no, no. 4,80 euro. Ja, daar ben jij wel jaloers op, hè? Het is eigenlijk wel grappig, want terwijl ik achter Jacco aan zit, is hij ondertussen wel het meeste geld aan het verdienen. Gast, op dit plein is hij waarschijnlijk, hè? Ik schijt hem echt in mijn broek. Oh, daar loopt hij, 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 daar loopt hij. Oh, dit is zo eng. Dit is echt niet normaal. Hij zit gewoon de hele tijd achter je aan. Mijn hart gaat echt helemaal tekeren. Ik hou het niet meer. Maar omdat ik echt niet wil dat hij me als eerste ziet, ben ik heel voorzichtig en durf ik niet dichtbij te komen. We hebben hem de hele avond achterna gezeten en zijn zowat heel Rome doorgelopen. Ik weet niet wat ik moet doen, ik weet niet wat handig is, ik weet niet waar ik naartoe moet gaan. Ik word gewoon zo gek in mijn hoofd dat ik denk dat hij hier is. Maar hij is hier misschien gewoon helemaal niet. 10 meter, 10 meter, 10 meter. Laat hem echt tering schrikken. De hele dag heb ik daar nog helemaal niet zoveel last van gehad, maar nu heb ik ineens dat besef van kut, misschien is hij hier wel gewoon. Oh mijn god, ik zag hem. Ik heb hem gezien, nee! What the fuck? Hoe kan dat nou mislukt zijn? Hij is er. Remmer, ga weg! Je bent niet sneller! Oh. Waarom is die jongen zo snel? Hij is dus gewoon in Rome, die gek. Zei dat nog, als hij ons ziet is hij weg. En dat was ook zo, met een bloedgang rende die weg. Het is niet voor mij gemaakt. Ah, nee, voor mij ook niet dit. We gaan verder zoeken. Oh, gast, dat is echt niet normaal. Ik ben helemaal kapot. Maar Jacco is natuurlijk al lang de metro ingestapt en naar binnen gegaan. En ik verwacht niet dat hij nog naar buiten gaat komen. Ik haat die jongen. Ik ook. Jacco ook haat je als je dit ziet. Ik denk wel dat hij dit ziet. Morgen vroeg sta ik hier weer voordat hij naar buiten komt. Nou, dag 2 is begonnen. Ik hoop dat ze vandaag wel een beetje opschieten, want het is best wel saai in mijn eentje. Vandaag begin ik de dag met 6,55 euro. Steeds 0 euro beteller, maar daar komt vandaag verandering in. Ik ben dus wakker geworden, heb even lekker gedoucht en mezelf even klaargemaakt. En ik ben dus weer klaar om de straat op te gaan. En zoals ik gisteravond had gezegd, ben ik extra vroeg opgestaan om Jacco op te wachten. Ik ga er maar gewoon vanuit dat Sam gewoon weg is gegaan dan. En dat ik nu gewoon even tijd heb om geld te verdienen, zodat ik Floris kan gaan zoeken. Hij is niet weg. Ik ben niet weg, nee. Ik ben niet weg. Ah. Oh. Helaas is Jacco nog steeds te snel. Het is 8 uur 's ochtends en er is hier niemand. Maar de mensen die hier zijn, waren opeens wel heel erg aardig.
Thank you so much. Let's go. Thank you. Bye bye. 5 euro. Thank you so much. Dit is volgens mij wel 4 euro of zo. 39,40. Ik heb hier 40 euro verdiend. Terwijl Jacco lekker aan het chillen is bij het Colosseum, kom ik net de metro uit en zie ik hem meteen. Daar loopt hij. Ja, hij loopt achter die gast. Of is het dan niet? Nee. Daarom zag ik hem niet. Dat is gewoon iemand met een gele jas. Ja, één ding kan ik je wel vertellen. We zijn nog niet zo scherp deze ochtend. Want niet veel later renden we letterlijk langs Jacco. What the fuck? Hij rent letterlijk voorbij mij. Wat een loser. Maar kijk even serieus hoeveel mensen hier zijn. Sam heeft natuurlijk mijn locatie. Maar omdat dit plein zo groot is en er zijn zoveel mensen, kan hij mij letterlijk gewoon niet vinden. Ik weet dat Sam nu bij onze grote vriend Jacco is. Dus die ga ik even een verrassing geven. Want ik ga iedereen een handje helpen door tegen ze te zeggen dat ze hun locatie voor een uurtje uit mogen zetten. Dit ga ik bij iedereen op een ander moment doen. En nu dus bij Jacco. Hij is er. Wat? Is die heel ver weg? Nee, ze heeft zijn locatie uitgezet. Huh? Hoe kan dat? Nu kan Jacco dus gewoon lekker op zijn gemak geld gaan verdienen, terwijl ik naar de andere kant van Rome ben gegaan. You're sure you're gonna give me 20 euros? Wow. Are you sure? Thank you very much. Thank you. This will help me a lot. En op zich doet iedereen het nu wel goed met geld verdienen, want zelfs Hein heeft zijn eerste slachtoffer gevonden. That's 10 pounds. Is that gonna get you anywhere? It's gonna get me far enough. Thank you very much. Very kind. This gast heeft 10 pond gegeven aan mij. Dit is echt de start die ik nodig had. Oh, ja. Jacco's locatie is vooraan. Hij is nog steeds bij het Colosseum. We hebben een fout gemaakt. We gaan er weer heen. Let's go. En op zich is het niet heel moeilijk om bij Jacco te komen. Alleen blijft het lastig om het juiste moment te vinden. Dus achtervolg ik hem helemaal tot aan Vaticaanstad. Oké, het is nu of nooit. Go, man. Om op dit plein te gaan staan is echt een hele slimme zet van Jacco. Want hij ziet me letterlijk van elke kant aankomen. Hij heeft nu zelfs nog genoeg tijd om een beetje geld te verdienen. Oh, jullie zijn Nederlands? Ja. Wow. Dankjewel. Nu had ik echt een ziek plan. Ik ga deze Nederlanders als schild gebruiken. Hallo, nee, joh! Rennen, Mark! Rechtdoor. Pak hem. Oké, ik heb Sam op het verkeerde been gezet. Nu is hij weg. En over 6 uur vliegen we al. Oh, ik word hier zo gek van. We hebben er meer niet. Oké, jongens, ik vind dat het allemaal veel te lang duurt. Dus ik ga maar een hint geven. Maar ik ga hem natuurlijk nog niet makkelijk maken. Hij blijft wel een beetje moeilijk. Oh, huh? Oh shit. Hey, Floris heeft een appje gestuurd. En dat betekent vaak wel iets goeds. Oh, ik ben heel benieuwd. Mannen en vrouw. Dank je, Floris. Het is tijd voor de eerste hint. Dus heb ik een foto gemaakt met de locatietag Londen. Nou ja, daar ben ik, zeg maar, zeker niet. Dat is hier in de buurt. We zijn daar in de buurt. Huh? Nee. Achter je. Het is Vaticaan. Oh, ja, dat is waar, ja. Nou ja, dat neem ik aan dat hij dus in Londen is. Dat is toch geen hint? Dan zegt hij toch gewoon waar hij al is. En ook niemand gaat er iets van snappen. Maar dat wordt morgen allemaal duidelijk. Wellicht zal dit jullie zoekgebied verkleinen. En morgen om 11 uur zal er weer een hint verschijnen. Het kan ook, zeg maar, zo dom zijn dat het echt is. Hij denkt sowieso dat iedereen denkt dat het nep is. Waardoor het eigenlijk best wel echt kan zijn. Ik snap er geen ene reet meer van. En als ik eraan denk, moet schijten. Morgen kan ik erheen voor 70 euro. Dan moet ik maar even opschieten naar geld verdienen. We gaan weer aan de slag. Hey, Jacco. Is weer helemaal aan de andere kant van Rome. Potverdorie! En het zou wel eens goed kunnen dat het de laatste keer is dat ik Jacco kan gaan pakken, want mijn vliegtuig vertrekt al over een paar uur. En hij heeft er even de tijd gehad om geld te verdienen op zijn favoriete locatie, het Colosseum. Haha, daar rijden we dan. In Rome, op de fiets. Op naar Jacco. Waarschijnlijk voor de laatste keer. Knal power! Ik heb Sam echt al super lang niet meer gezien, dus ik denk dat hij het op heeft gegeven. Oh shit. Daar gaat de metro in. Kunnen we hier de metro in? Oh, nou is het echt afgelopen, jongen. Nee. Hij zit erin. Holy shit. Gast. Nee. Ik stond voor zijn neus. En dan moeten we 3 minuten wachten op de volgende metro. Alweer heeft hij een voorsprong. En met heel veel geluk stapte ik uit op hetzelfde station als Jacco. Godverdomme, daar is hij weer. Ga nou weg, Sam. Godverdikkie. Daar ben ik echt klaar met, bro. Daar niet normaal. Dus ja, ik denk dat ik jou in Londen zie. Is het echt in Londen of zal het niet zo zijn? Ik hoop dat het geen Londen is. Dat gaat toch verkeerd. Maar het voordeel is dat hij gewoon al moe is omdat hij de hele tijd heeft gerend. En dat ik gewoon nog veel energie heb. Het is geen sprint, het is een marathon. Hij is zo snel. Hij is te snel, jongen. Het gaat zo dicht! Ik ben er klaar mee. Maar weet je wat dit betekent? Dat we door moeten naar de volgende. Ik kan je één ding vertellen, Jacco. Je bent nog niet van me af! Op naar het vliegveld. Ik sta momenteel op 11,70 euro. Een stuk beter dan waar ik gisteren had. Dat is ook niet heel moeilijk, want ik had gisteren 0 euro. Ik ben echt kapot. Maar volgens mij heb ik vandaag wel veel geld verdiend. En ik heb Sam nog niet gezien. Dus ik denk niet dat hij hier nu is. En waar we nou heen gaan,
is Madrid. Dus ik ga Suzy proberen te pakken. En het leuke vind ik dus ook dat zij op dit moment totaal geen idee heeft dat ik onderweg ben naar... Oh, dit wordt zo leuk. Na ruim een uur vliegen landde ik in Madrid en was het tijd om even te gaan slapen. Oké, ik heb er oprecht heel veel zin in. Ik er niet. Bijna niet geslapen de hele nacht. Het is de volgende dag en dat is de dag van een volgende hint. En ik moet zeggen, op dit moment ben ik niet meer zo bang dat Sam hier is. Als hij hier nog steeds is, dan haat hij mij, denk ik. We beginnen de dag met 77 euro en 11 cent. Ik heb op dit moment dus al meer dan 63 euro. Ik hoef vandaag geen geld meer te verdienen. Dus mijn enige missie is om weg te blijven van Sam en Floris zijn exacte locatie te vinden. Soms vraag ik me af, waarvoor doe ik dit eigenlijk nog? En zij heeft gewoon oprecht geen idee dat wij nu in Madrid zijn. Ik heb dus gezien dat er een uitzichtpunt is waar je heel Madrid door kan zien. Maar daarvoor moet ik wel best wel lang in dezelfde metro zitten. Dus dat is wel een risicootje. Eén ding weet ik nu al zeker. En dat is dat Suzy nog moeilijker gaat worden dan Jacco. Ze denkt echt overal over na. De hele tijd als ik op de metro sta te wachten, blijf ik zeg maar lopen. Want dan lijkt het alsof ik boven de grond op straat gewoon loop. Ik ben gewoon 2 uur bezig geweest om ook maar een beetje in de buurt te komen. We zitten nou oprecht gewoon 1 metro achter haar. En zij is nu het station verder en dan rijden we nu heen. En waarschijnlijk gaan zij nu weer verder rijden. Of ze stapt uit. Daar moeten we echt opletten. Ze loopt daar. Ik zweer. Als ze nu uitstappen, zien ze ons. Moet ik uitstappen of niet? Maar als ze nu uitstapt, dan rent ze weg en dan kan ik haar niet pakken. Er zijn 2 sporen tussen ons. Het is natuurlijk een super dom plan om niet uit te stappen, want Suzy is al lang naar het uitkijkpunt. Ik kan hier dus helemaal omheen lopen om Sam te zoeken, maar ik zie hem nog niet. Sam, waar ben je? Floris gaat het ze nog wat makkelijker maken, want hij stuurt de tweede hint. Voor deze hint heb ik wederom een foto van mezelf gemaakt met een locatietag boven mijn hoofd. Lyon. Huh? Nu staat er Lyon. Maar Lyon ligt in Frankrijk en Londen in Engeland. Is er iets in Lyon dat Londen heet of zo? Als jij van Londen naar Lyon een rechte lijn trekt op de kaart, 3 keer raden welke stad precies in het midden van die lijn zit. Paris, Mini-Europa, dat is een pretpark in Brussel. Ik denk dat mensen het wel gaan begrijpen, het is niet al te ingewikkeld. Er is namelijk in Londen een hotel dat Lyon Hotel heet. Maar ja, hè, voor Suzy is alles ingewikkeld, maar dat maakt niet uit. Dat het middelpunt tussen Londen en Lyon Parijs is. Dus hij zit in Brussel, in Mini-Europa, dat moet wel. En daar heb ik nog 56 euro voor nodig. Misschien moet ik wel gewoon Parijs gaan gokken. Floris onderschat Suzy heel erg, want zij is tot nu toe de enige die het goed heeft. Maar daar heeft ze niks aan als ik er zo meteen tik. Suzy is waarschijnlijk helemaal daarboven. Alleen daar ga ik natuurlijk niet heen, want waarschijnlijk wil ze dat ik daar ook heen kom. Dus ga ik bij de uitgang achter het gebouw wachten. Klinkt als een waterdicht plan, toch? Ja. Kijk hoe je erbij zit. Ik heb wel echt een slecht voorgevoel dat hij hier is ofzo, maar ik heb hem helemaal nooit gezien. Toch denkt Suzy dat ik niet in Madrid ben, dus gaat ze naar buiten. Even kijken. Oh, ik zie Sam. Ik zag Sam. Ik heb hem gezien. Ik zweer dat ik wel naar buiten. Kom. Ik kan nog aan. Het eerste moment dat je Sam ziet, dat is echt het engste ooit. Kijk, ik ken Suzy best goed en de enige weet ik zeker. Zij gaat niet stoppen met rennen. Maar ik weet dus wel dat hij in Madrid zit. Zet de meter in. Hey. Stel met de metro een andere kant op. Ze gaat in de meter, Daar is hij. Kijk, hier is ze. Net op tijd. 2e keer iemand in de metro. En weg is ze. Om het nog erger te maken en omdat Floris een klootzak is, mag Suzy haar locatie ook voor een uur uitzetten. Dus nu kan ik helemaal niks meer. Dus ik heb nou waarschijnlijk voor een uur weer geen idee waar Suzy is. Ik weet niet wat ik met die hint van Floris moet. En ik weet niet of Suzy het wel weet en of ze al een vliegticket heeft gekocht. Het zit niet mee. Bij Hein gaat het gelukkig ook niet zo goed, want hij denkt nog steeds dat Floris in Brussel zit. Het is weer 2 euro extra. Nou moeten we nog maar 54 euro. Maar inmiddels denken Suzy en Jacco het zeker te weten. Ik heb even heel goed nagedacht en het kan eigenlijk bijna niet anders dat Floris in Parijs zit. En ik denk dat ik gewoon voor Parijs ga. Ik heb net ook al mijn geld geteld en ik heb genoeg geld om een vliegticket te kopen naar Parijs. Oké, Parijs geboekt. Let's go. Ik ga naar Parijs. De vlucht van Jacco vertrekt wel pas morgenochtend en Suzy gaat pas vanavond. Maar eerst nog heel de dag van Sam wegblijven. En dat is nog wel een uitdaging. Ook nu haar locatie weer aanstaat, krijg ik het maar niet voor elkaar om in de buurt te komen, omdat ze alleen maar in de metro blijft zitten. Dus heb ik besloten om midden op dit plein te gaan staan. En dan denk je natuurlijk van Sam, waarom ga je midden op het plein staan? Nou, dat komt omdat als je de metro pakt, je heel vaak hier langs moet. En dan ga ik er gewoon opwachten. Is het een goed plan? Geen idee. Ga ik het doen? Ja. Het probleem is dat ik altijd langs Sam moet lopen. Hij weet het niet, maar hij staat bij mijn bagage. Dus mijn tactiek werkt oprecht nog, want Suzy is om de hoek. Ah, kijk, ik zie hem weer. Rent ze! Hij heeft me ook gezien. Ik ga
Ik ga af. Je draait van de straat. Echt, ik heb het zweet in mijn naad staan. Als ik eraan denk, moet ik schijten. Dus ik ben niet aan het denken. En weer is ze me te snel af, want ze is ineens een random tuk-tuk ingestapt en weggereden. Ik heb geen idee wat we nu moeten doen. Ja, zij moet weer even afzwakken, dat ze weer denkt la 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 la. Nou, bam. Die tijd is er helaas niet, want ze heeft de tas opgehaald en is bij het vliegveld. Ook al weet ik dat Sam hier niet echt kan komen, ben ik toch best wel bang dat hij ineens een vliegticket gaat kopen en toch ineens op het vliegveld is. Waar kunnen ze heen vliegen vanaf hier? Rome, Brussel, Tenerife, Parijs. Conclusie, ze kan eigenlijk overal heen gegaan zijn. Maar als het goed is zien we over een paar uur waar ze heen is gegaan. Maar jongens, ik zit hier heel de dag, maar niemand komt me opdagen. Het duurt me echt veel te lang allemaal. Ik ben zo blij dat ik hier eindelijk in zit. En hopelijk zit ik niet verkeerd, want dat weet ik eigenlijk nog steeds niet zeker. Ik ben er helemaal klaar mee. Ik pak in en ik ben er weg van. Bonjour. Tijdens het wachten ben ik beland in een of andere ruimte waar allemaal films van Pixar zijn nagebouwd. Ik heb geen idee waar ik ben, maar ik ben in een of andere ongelooflijk grote Toy Story kamer. Maar ik kom er dus net achter dat Suzy in Parijs is. Dus dan moet ik eigenlijk gaan kiezen. Of we gaan naar Hein, of we gaan terug naar Jacco, of we gaan ook naar Parijs en hopen dat Floris daar is. Wat denk jij ervan, Buzz? I think you're gonna have to go to Paris. Floris is there. Doen we dat. Ik heb meteen tickets gekocht naar Parijs om Suzy achterna te gaan in de hoop dat Floris daar echt zit, zodat ik daar Jacco en Hein ook kan gaan pakken. Dus zijn we in de ochtend meteen naar Parijs gegaan en op precies hetzelfde moment landt Jacco ook in Parijs. Maar dan op een ander vliegveld. Dan denk ik oprecht dat Floris in Parijs zit. Ze zijn er allebei. Oh, wauw. Nou, dat betekent dus dat we hier twee man kunnen gaan pakken. En twee man gaan pakken. En ik denk dat ik vandaag ook wel weer een hintje ga geven, want anders weten ze natuurlijk nooit waar ze in Parijs moeten zoeken. Het gaat spannend worden, jongens. Heel spannend. Ik ga dus gewoon alle typische punten in Parijs af. En bij de Eiffeltoren zit hij dus niet. En hier ook niet. Ook niet hier. En hier ook niet. Ik denk dat ik iets anders moet gaan bedenken. Daar is de Eiffeltoren. Dit betekent dat ik wel eens heel dicht bij Floris kan zijn. Jongens, Jacco loopt er even recht om de hoek. Hebben ze maar één keer naar links of rechts te gaan en dan zie ik. Zou het toch zo ziek zijn als ik hem nu gewoon zie zitten. En dit geloven jullie nooit, maar Jacco loopt hier serieus langs Floris en hij ziet hem oprecht niet. Ik sta dus nu op het allerbekendste uitkijkpunt op de Eiffeltoren. Maar ik zie Floris hier nergens staan. Sam belt mij. Hallo Sam Kierkels. Ik heb een aanbod voor jou. Zeg het eens jongen. Dus ik bied je 100 euro als je nu een slechte hint aan ze geeft. Deal. Oh. Dat is makkelijk. Oké, dankjewel. Want ik wou eigenlijk zo een foto gaan maken, maar nu ga ik zo een foto maken. Daar hebben ze natuurlijk niet zoveel aan, maar voor 100 euro doe ik alles. Bijna alles dan. niet alles. Ik heb een appje van Floris. De tekst Frankrijk, een tafeltje en onze drie kleuren in een doosje. Hier kunnen ze echt helemaal niks mee. Aan deze hint heb ik dus eigenlijk weer echt precies niks. Oké, Mark, dan gaan we ze zoeken. Dan gaan ze pakken. Maar wat betekenen die drie blokken? Oh. Het zijn natuurlijk onze kleuren. Ja, ik ben rood. Dus mij is Jacco blauw. En ik ben geel. Nee, wojo. Ik weet het niet meer. Omdat het bij mij al de hele tijd fout ging en ze mij al van heel ver aan zagen komen, heb ik nu een ideetje. Dus we gaan ons vermommen. Nou, daar heb ik absoluut geen zin in. Vermommen. Nou, dit is verschrikkelijk. Die snor zit ook helemaal niet goed. Ik kan mijn bovenlip niet bewegen. Maar misschien herkennen Suzy en Jacco ons nou niet. Dat valt dan toch tegen, want als eerst probeerde ik het bij Suzy. Sam! Wat heeft hij aan? Ze herkende ons meteen. Misschien werken onze vermommingen dat toch niet zo heel goed. Hoe kan dat nou? Dit is vervelend. Sam is in Parijs. Oh. En daarna bij Jacco. Daar is Sam. Nee, hij is hier. Ah. Sam is hier. Ik ben er klaar mee. Weg. Sam, je vermomming werkte bijna. Ik had je bijna niet herkend. Maar toch zag ik in mijn ooghoekje zeg ik dat smoezige gezicht van je. Er zijn nog steeds drie man onderweg, hè? Ik kan 3000 euro verliezen. Hoe gaan we dit oplossen? Niks werkt. Dus mijn masterplan is mislukt. Het enige wat ik nu nog kan doen is afwachten op het perfecte moment. En die is er heel snel. Ik zie nou dat Suzy en Jacco naast elkaar staan onder de Eiffeltoren. Alles goed? Ja, met jou. We leven allebei nog. Oh, dit is mijn kans. Eén van de twee moet nou sowieso lukken. Maar waar is Hein? Hein? Ik weet niet. Misschien loopt hij hier ook wel ergens rond. Go, ja. Okay, go. Achter de prullenbak, achter de prullenbak. Oh, Sam! Sam! Zie Sam! Ah! We gaan achterop met z'n tweeën. Stel. Go. Fietsen, Suzy. Ik vind dat hij dichtbij komt, Suzy. Erachteraan! Actie! Ah, freak! Niet bij. Ja, ik hou er niet bij. Ik hou het gewoon niet bij. Nee, dit scheelt echt helemaal niks. Snel weer weg fietsen. Gast, ik zet echt de volle sprint in. We zaten met z'n tweeën op een fiets. Ik kan ze maar alleen aan hoeven raken. Het is voor Suzy en Jacco nu extra lastig, omdat ze Floris moeten zoeken terwijl ik achter ze aan zit. Dus daarom zijn ze er allebei wel weer klaar mee voor vandaag. En Hein is nog de hele dag bezig geweest om geld te verdienen. Nou, als iedereen ligt te slapen, ga ik ook maar slapen.
Slaap lekker. Maar zonder dat ook maar iemand het door heeft gehad, is hij het gelukt om genoeg geld te verdienen en op een of andere manier uit te zoeken waar Floris is. Nou, ik ben ook in Parijs. Ik zit er helemaal doorheen, maar morgen gaan we Floris vinden. Ja, vandaag zou wel eens de laatste dag kunnen worden, want Floris wil vandaag een hele goede hint gaan geven. Vandaag is de dag. Ik weet het zeker. Ik ga vandaag Floris vinden. Mijn tactiek voor vandaag wordt, ik ga in het centrum beginnen en langzaamaan naar buiten werken. Om alle parkjes af te gaan. Want ik denk dat Floris in een parkje zit. Ik heb een parkje gevonden. Oké, Mark, wie wil jij het liefst pakken? Suzy, Jacco of Hein? Jacco, die hebben zo vaak misgelopen. Dat ga ik regelen. Jacco is me al zo vaak te snel af geweest en de tijd begint nu echt te dringen. Want Suzy en Hein zijn nog steeds volop Floris aan het zoeken. En als hij ineens een hint geeft, is het klaar voor mij. Oké, ik ben nu in het park. Bij de Eiffeltoren. En het is veel te voor de hand liggend. Ik denk dat ik beter naar kleine parkjes kan gaan. Ik ben nu echt heel dit park afgegaan. En ik durf wel met zekerheid te zeggen dat hij hier niet is. Ik ben nu al bijna anderhalf uur Jacco achterna aan het lopen. Ja, wij lopen hier naar beneden en Jacco loopt hier aan de bovenkant. Dan is nu mijn plan om zo meteen naar boven te komen en boem, tikken. Holy shit! Je bent me ongeveer 100.000 keer te snel af geweest. Ik was niet op aan het letten. Nee. Sam heeft eindelijk iemand. Jacco is af. Niet. Succes met Hein en Suzy pakken. Wie moet pakken als eerst? Maar misschien moet je een keer achter Hein aan gaan, aangezien je daar nog geen eentje achteraan mee. Oké, okay, dus Hein. Let's go naar Hein. Ik heb Hein gewoon de hele week niet gezien en nu ga ik hem meteen proberen te pakken. Dus stap ik de fiets op. Lekker op de fiets, op naar Hein. Woe! En ben ik er bijna. De hint zag eruit alsof je bij een cafeetje zat ergens. Nou, laat er in dit park nou toevallig een stuk of vier terrassen zijn. Hij loopt daar, ja. Ah, oh, ik zie hem lopen gewoon, holy shit. Kom. Gast, hij is hier gewoon, hè. In levende lijven, Hein. Hij ziet me! Ik zie Sam! Hi Hein! Hallo! Ik keek echt net op tijd om. Gelukkig is mijn conditie beter dan die van Sam, dus ren ik hem uit. Maar omdat ik inmiddels zo goed ben in het spel, ben ik binnen 10 minuten weer recht achter Hein. Laatste kans denk ik om Hein te pakken. Anders moeten we echt Suzy gaan pakken. Ik ga denk ik maar gewoon lopen, want op die busje kan je niet rekenen. Ik ben nou zo dichtbij, ik wil Hein echt niet laten gaan. Oh mijn god, mijn hartslag joh. Het spel is echt niet goed voor je hart. Nu kan je hem pakken. Holy shit! Ja, ik zat de hele tijd achter hier. Vorig jaar is het wel gelukt, maar nu weer. Nu was ja, ik het wrijft er lekker in, jongen. En dan moet ik nou alleen nog maar Suzy. Als ik haar heb, dan ben ik ook geen geld kwijt. Wie had dat gedacht aan het begin van deze week, hè? Ik kon niemand te pakken krijgen. Het is tijd voor een nieuwe hint. En nu ga ik het een beetje makkelijker maken. Ik ga gewoon lekker een selfie maken hier. Floris heeft eindelijk weer een hint gestuurd. Hallo kandidaten, of kan ik beter zeggen kandidaat? Want je bent de enige. Wat? Het is tegenover de Eiffeltoren. Oh, dat is dat plein erachter, kijk. Oh ja. Gast, ah, nee, maar als ik de enige ben, nee, dan is Sam sowieso ook achter mij aan als enige. Dan ga ik daar nu gewoon heen en dan ga ik Suzy opwachten. De Eiffeltoren staat erop. En hier is ook de Eiffeltoren. Maar ja, de Eiffeltoren heeft natuurlijk 100 kanten waar die van nog kan staan. Maar ik denk dat hij daarboven zit. Zijn hier ook palmbomen? Even kijken. Oh, ik zie palmbomen. Gast, daarachter. Daar, de palmbomen. Holy shit! Hey! Ik ben nog nooit zo blij geweest om jou te zien. Gefeliciteerd. Hey Sam. Nee. Te laat. Ik heb hem al. Van de 3000 euro die ik kwijt kan raken, is het maar 1000 geworden. Kan ik mee leven. Like, abonneer. Tot volgende keer. Houdoe. Doei. Ik ga even schijten.